moest gewoon nog een keer gebeuren, ergens. Ergens het afgelopen half jaar. Naast het uitzoeken van de feestlocatie, het kiezen van de bruiloftsband en het samenstellen van het bitterballen garnituur, had ik gewoon nog één ding heel hoog op mijn to-do-lijstje staan. Nog één keer met een andere vrouw. Als ik tijdens dat huwelijk een beetje gezuiverd wil worden, dan moet ik toch op zijn minst ook een beetje vies zijn. Debbie slaapt een paar dagen bij haar moeder, dus als ik het ooit nog een keertje wil doen, dan moet ik het nu doen. Ik weet nog niet hoe, maar vreemd zal het gaan. Wat is eigenlijk een goede plek voor een man als ik. Naar de kroeg? Een beetje veel werk, hè? Naar de hoeren. Zal ik naar de hoeren? Ja! Nee, gadverdamme, nee, dat is toch niks voor mij. Ik ga toch niet naar de hoeren? Dat is voor die miserige mannetjes die thuis niet krijgen wat ze graag zouden willen krijgen, maar niet voor mij. Ik ga toch niet zitten onderhandelen in een of ander ranzig achterkamertje waar je bij binnenkomst al uitglibbert over de lichaamssappen van je voorganger? Over voor welk bedrag ik in welk standje van mijn kwik-kwek of kwakje afgeholpen wil worden? Gadverdamme, nee zeg. Goed dan. Eén keertje dan. Ik koop een afzichtelijke bril om herkenning in de buurt te voorkomen. En ik loop voor de 40ste keer langs bij een vrouw die er wel aantrekkelijk uitziet. Ja, als mij begint op te vallen dat ik niet alleen aan het ijsberen ben. Als ik goed kijk, tel ik minimaal 20 mannen die constant hetzelfde rondje lopen. Een ranzige type ze allemaal, joh. De vrouw in kwestie ziet er wel aantrekkelijk uit. En keer 41 loop ik daarom een soort van resoluut bij haar naar binnen. Op de drempel tref ik mijn voorganger die me gelukzalig aankijkt en zegt, nou, ga jij er maar in. Eenmaal binnen stelt de vrouw zich voor als Jane. Jane, grappige naam is dat Jane. Ik ken helemaal geen Jane. Wie heet er nou nog Jane tegenwoordig? Jane. Natuurlijk, dat is de hoerennaam. Qua anonimiteit, wat slim van haar zeg. Als ze vraagt hoe ik heet, hoor ik mezelf roepen. Henk. Henk, zei ik nou Henk? Oh, wat een stomme naam is dat voor een man als ik zeg Henk. Oh, ik heb helemaal niets met die naam. Het past toch helemaal niet bij mij. In plaats van dat ik voor de gelegenheid nou een beetje een leuke naam bedenk. Of nee, beter stoer. John of Mike of Jack. Oh, of Henk met een A. Henk. Ja, dat dekt tenminste nog lekker. Zit ik opgeschreven met Henk. Nou, lekker dan zeg. Kom je lekker naast Jane liggen, Henk? Vol tegenzin kruip ik naast haar op de behandeltafel. Daar liggen we dan. Jane en Henk. Henk en Jane. Nou, ik voel er helemaal niets bij, zeg. Ik mis de klik met die vrouw. Ik heb helemaal geen chemie met haar of zo. Dan glijdt ze langzaam met haar hand over mijn buik naar beneden. Wat heb je allemaal meegebracht voor tante Jane, Henk? Wat Henk allemaal heeft meegebracht voor tante Jane, weet ik veel. Dan moet je aan Henk vragen. Gadverdamme. Of wil je lekker eerst even aan Jane de trossen zetten, Henk? Ze naar trossen. Ja, ze zei trossen. In een flits zit ze ineens bovenop me en komt vlak voor mijn neus heel zachtjes heen en weer wiegen met haar trossen. Ze zijn enorm, zeg. Met recht de grootste familie van Nederland, dit. Oh, dan maakt ze een woordgrapje. De trossen zijn los, dus alle Henks aan dek. Ik word hier goed. Dan pakt ze me ineens bij mijn achterhoofd en haalt me met een ferme haal tussen de trossen. Ik zie helemaal niets meer, zeg. Ik krijg geen lucht meer en ik word een beetje misselijk. Ik moet er afleiden nu. Maar ik kom niet boven haar semi-geilige raaskal uit. Oh, dan ben ik er echt klaar mee. Na een korte worsteling weet ik te ontsnappen uit haar wurggreep. En ik val naakt op de koude tegelvloer. Ja, sorry Jane.
Sorry, sorry, sorry. Oh, wat een ontzettend slecht idee is dit voor mij geweest, zeg. Oh, ik had dit nooit moeten doen. Nee, dat ligt niet aan jou. Nee, begrijp me niet verkeerd. Jij bent een vakvrouw. Ik kan niet anders zeggen. Maar het past niet bij mij, snap je? Ik moet dit soort dingen niet doen, want dit hoort niet bij mij. Ik ben dit niet. Dit ben ik niet. Ah, jongen, ik weet donders goed wie je bent, hoor. Ik had je meteen herkend toen je binnenkwam. Oh, nee. Jawel, je bent toch van die liedjes op de radio, toch? Ja, kom, ik luister altijd naar jou. Jij bent toch van Denk aan Henk? Ze denkt dat ik Henk Westbroek ben. Ah, jongens, hoe kan dat nou? Is die bril? Natuurlijk, is die bril. Laat het in godsnaam die bril zijn, want anders kom ik... Waar is het ook weer niet? Als zij denkt dat ik Henk Westbroek ben, dan betekent het dat ik kan doen als... Jeetje, Jane, val ik even lelijk door de mand, zeg. Ja. Ben ik straks niet alleen mijn schildpad, maar ook mijn vrouw kwijt. Lekker is dat. Ja, zie je nou wel, ik wist wel dat jij het was. Had ik dat toch goed gezien, hoor. Oh, ik vergeet nooit een gezicht. Oh, dat moet Shirley, hoor. Shirley is zo'n grote fan van jou. Niet weggaan, Henk. Shirley, meisje, kom eens even naar beneden. Ik geloof nooit wie ik hier heb. Shirley! Binnen 5 minuten zit ik met 12 hoeren op een rijtje. Vriendelijk te glimlachen naar een camera. En ik onderteken elke Polaroid keurig met... Je was fantastisch. Liefs, Henk Westbroek. Dan stuurt Jane ineens al haar collega's de kamer uit. En zegt dat wij nog wat af te maken hebben met elkaar. En dan gebeurt het. Even waan ik me 100% anoniem, want ik ben nu 100% vrij. Ik kan nu alles doen, omdat ik niet ben. Ik ben iemand, maar toch vooral niemand tegelijk. Dit is het. Dit is waar het me om te doen was. Hier ging het me om. Dit gevoel van lucht in mijn hoofd. Dit stond zo hoog op mijn to-do-lijstje. Dit gevoel van ruimte ineens. Ik geef Jane €250 en beloof, nogmaals, speciaal voor haar, aanstaande donderdag. Never Gonna Give You Up van Barry White zullen draaien. En ik ga naar huis. 2 weken later staat Debbie voor mijn neus met een opengevouwen story uit de nagelstudio. Mijn oog valt op een foto van Jane met een kop erbij. Henk Westbroek is een beest in bed. Dan kijkt ze me aan en zegt ze, snap jij dat nou? Dan gaat zo'n man naar de hoeren. Dan kies je toch gewoon een beetje een lekker wijf.